Hallo, begin van de week heb ik genoten van de natuur. Verder ben ik naar Friesland gegaan. Dat kan je hier zien. Geniet ervan. Goedemorgen, het is vandaag vrijdag. Ik ben de laatste dingen aan het inpakken voor naar Friesland te gaan. Heel even een klein vakantietje. En rond 7 à 8 uur ben ik te vertrek. Dan denk ik dat het rond een 3 uur gaat duren voordat ik 3, 4 uur voordat ik daar ben. Dus jullie zullen het wel zien. Ja, hallo. Ik ben in Friesland met Bella. Bella. De nieuwsgierige Bella. En inderdaad 3 uur over gedaan. Daar hebben we nog een tijdje gewacht op mijn ouders en familie. We moesten nog de boot halen. En nu zijn we allemaal in Friesland. Kijk eens wat een mooie vis ik heb gevangen. Nou, ik kan weer gaan, ja? Ja. Iedereen. Het is vandaag zondagavond. Ik ga nu slapen. Heb deze week gevaren in Friesland. Morgen en de dag daarna ga ik ook weer varen. Dan wil ik wat timelapse zien. Wat we allemaal mee hebben gemaakt. Tot de volgende vlog.